De provincie wil één groot nieuw Zeeuws museum, waar de collecties van meerdere Zeeuwse musea te zien zullen zijn. Ja, dat is veel makkelijker, veel praktischer, maar voor het brede publiek ook makkelijk toegankelijk. En ook voor de festivals staan er veranderingen op stapel. En verder in deze Zeeland nu. Vogelgriep zorgt voor angst bij boeren. En Zeeuwse gronden niet alleen op Zeeuwse grond. Goedenavond. Voor Zeeuwse musea en festivals gaat de komende tijd veel veranderen. Subsidies worden minder vanzelfsprekend en tegelijkertijd moeten er meer kansen komen voor festivals. Het is een onderdeel van grotere plannen waarbij het hele Zeeuwse cultuurbeleid op de schop gaat. Het moet dus anders op het gebied van cultuur en erfgoed. En dat zal niet onopgemerkt blijven binnen de sector. De 5 Zeeuwse kernmusea, het Zeeuws Museum, het Watersnoodmuseum, Bevrijdingsmuseum, Maritiem Museum en het Industrieel Museum krijgen nu ieder jaar subsidie. Maar daar gaat de provincie andere keuzes in maken. We hebben een evaluatie gedaan en met deze 5 wil ik bespreken wat het resultaat zou kunnen zijn. Waarbij de gedachte is dat je misschien van die 5 naar een iets kleiner aantal toe gaat. En dat je de andere musea de gelegenheid geeft om projectvoorstellen te doen die je dus kunt honoreren. Dus dat betekent, hoe kun je je middelen zo goed mogelijk inzetten en voor deze 5 en ook voor andere musea in Zeeland die ook met goede projecten komen. Daarnaast komt er, als het aan de provincie ligt, in de toekomst een collectiecentrum Zeeland met een archeologisch depot waar ook waardevolle kunst- en erfgoedcollecties kunnen worden bewaard en waar eventueel ook plek is voor het Zeeuws Museum. Ik vind Zeeland verdient een mooie plek waar we kunnen genieten, niet alleen van archeologie, maar ook van kunst en cultuur in zijn algemeenheid. Nu is dat op heel veel verschillende plekken te vinden, met name als je denkt aan je archeologische vondsten. En dat willen we naar één plek toe brengen. Dat is veel makkelijker, veel praktischer, maar voor het brede publiek ook makkelijk toegankelijk. De locatie van het collectiecentrum is nog niet bekend. Hierover gaat de provincie de komende tijd in gesprek met alle betrokkenen. Ja, flinke veranderingen dus voor de Zeeuwse culturele wereld. Ik praat erover verder met Erik Holm. Wat zijn er nog verder van die opvallende plannen? Nou ja, erfgoed vindt de provincie heel erg belangrijk. Dus de komende jaren komt er meer geld vrij voor de restauratie van dat Zeeuws erfgoed. Daarnaast worden de plannen veel makkelijker om dingen te restaureren. Jongeren worden erbij betrokken, die worden gestimuleerd om die restauraties uit te voeren. Want momenteel staan er heel veel monumentale Zeeuwse panden staan er leeg. En het moet veel makkelijker worden om daar een nieuwe bestemming voor te vinden. Ja, we hebben nu over musea gehad, over het culturele erfgoed. Ook voor de festivals gaat het nodige veranderen. Wat zijn daar de plannen? Nou ja, de subsidies die gaan gewoon opnieuw verdeeld worden. Het is zo, er gaat dus, zoals je hoorde, minder geld naar de 5 kernmusea. Daarvoor in de plaats kunnen de wat kleinere Zeeuwse musea, die kunnen straks subsidie aanvragen. En dat geldt ook voor de festivals. Vesterok bijvoorbeeld krijgt momenteel subsidie. Daarentegen Grieps niet. Nou, dat gaat veranderen volgens de provincie. Of als het aan de provincie ligt. Iedereen moet straks weer opnieuw subsidie aanvragen. Je zou dus eigenlijk kunnen spreken van een soort herverdeling voor alle Zeeuwse musea en festivals. En dan heb je altijd winnaars en verliezers. Ja, en wie die winnaars en verliezers zijn, dat gaan we ongetwijfeld nog horen. Erik, dankjewel. De 38-jarige man die is veroordeeld voor de moord op de Middelburgse Mechteld Renema gaat niet in hoger beroep. Eerder deze maand is de man veroordeeld tot 12 jaar cel plus tbs met dwangverpleging. De man was ten tijde van de moord de partner van Mechteld. Hij schopte en stak het slachtoffer meerdere keren na een ruzie en liet haar vervolgens bloedend achter in haar woning. De nabestaanden van Mechteld zijn opgelucht dat hij niet in hoger beroep gaat. Ruiter Hans-Peter Minderhout raakt zijn paarden kwijt. De sponsor van de paarden, van de Westkappelse Ruiter, heeft het contract na 13 jaar beëindigd. Die sponsor is trouwens de Oostenrijkse wapenfabrikant Klok. Met hun paarden ging Minderhout 3 keer naar de Olympische Spelen. In 2016 won de Zeeuwse Ruiter de wereldbekerfinale met Kloks Flirt. Zowel de sponsor als Minderhout wil nog niet reageren op het nieuws. De Damse vaart bij Sluis is voor een deel drooggelegd omdat een van de dijken lek is. De provincie heeft de oorzaak inmiddels gevonden, de rivierkreeft. Bij het droogleggen kwamen er rond de 100 rivierkreeften tevoorschijn. De kreeft graaft gangen in de dijk, waardoor het water weg kan lekken. De provincie gaat ervan uit dat de rivierkreeft op meer plekken in de vaart zit. Er wordt nog nagedacht hoe de kreeft bestreden moet worden. En dan ander dierennieuws, want kippenboeren zijn op hun hoede, want vogelgriep ligt weer op de loer. Door een uitbraak in het Gelderse Putten geldt een landelijke ophokplicht. Dus gingen alle kippen vandaag weer naar binnen.
Ook bij boer Leon Jansen. Hier in Schoren lopen normaal gezien 30.000 kippen vrij rond. Maar nu zitten ze in deze schuur. En bezoekers zijn ook niet welkom om besmetting met vogelgriep uit te sluiten. Ja, je mag langskomen tot hier, zeker niet naar binnen. Want hij is als de dood voor vogelgriep. Het overkwam hem namelijk al 2 keer eerder. En daarom doet hij er alles aan om dit soort taferelen te voorkomen. Het kan maar zo. Kijk, ook het binnenhouden geeft geen garantie dat je het niet krijgt. En ja, onze grootste angst is dus gewoon momenteel wel de vogelgriep, ja. In Zeeland is nog geen sprake van een vogelgriepuitbraak. Desalniettemin blijft hij de komende tijd extra voorzichtig. In Kerkwerve doen akkerbouwers een experiment om zoet en zout water beter van elkaar te scheiden. De proef moet het zoetwaterprobleem op Schouwen-Duiveland verhelpen. Bij de proef wordt zoetwater in een bassin opgevangen en niet in de grond, zodat het niet kan vermengen met het zoute grondwater. De gemeente Middelburg wil onderzoeken of het stadskantoor nog wel een geschikte plek is voor ambtenaren om te werken. Uit de medewerkersonderzoek kwam naar voren dat ze behoefte hebben aan flexibelere werkplekken, waardoor er beter samengewerkt kan worden met andere afdelingen. Uit het nieuwe onderzoek moet blijken welke optie het beste is: verbouwen of verhuizen. Voor het eerst zit Zeeuwse Gronden niet meer alleen op Zeeuwse grond, maar ook op Zuid-Hollandse. De GGZ-instelling uit Terneuzen heeft zich gevestigd in Dirksland. De organisatie heeft daar 14 zorgappartementen voor mensen met psychische problemen. Patricia Bogert uit Oosterland is een van hen en is maar wat blij met haar nieuwe woning. Zo, dit is mijn appartement. Ik heb wel even een waakhond. Bodie, kom maar even hier. Patricia Bogert is 28 jaar en komt uit Oosterland. Ze woont sinds een paar maanden samen met hondje Bodie in een appartement van Zeeuwse Gronden in Dirksland. Dit is mijn appartement. Ik heb soms last van paniekaanvallen. Daarin helpen ze mij. Aan de hand van gesprekken en afleiding ondersteunen ze mij. En ook in het huishouden en dat soort dingetjes. En blij met je appartement? Ja, ik heb expres een kleiner appartementje uitgekozen. Zodat ik het goed kan onderhouden. Want ik heb hiervoor 8 jaar op mezelf gewoond. En dat was toch een beetje too much. Wat ook heel fijn is, dat ik gewoon allemaal buren heb waar ik gewoon even bij kan buurten. Bed voor mezelf. Zeeuwse Gronden breidt als een van de weinige GGZ-instellingen uit. In september opende hier de eerste locatie buiten Zeeland. Het gaat om 14 appartementen met zorg voor mensen met psychiatrische problemen. Het zijn mensen die eigenlijk al heel lang last hebben van psychiatrische problematiek. Dan heb je het niet over een jaar of 2 jaar, maar veel langer. Het kan mensen met psychoses, mensen met angst- en stemmingsklachten, mensen met persoonlijkheidsstoornis, autisme. Ja, het is een heel breed scala aan mensen waar wij zorg aan bieden. Familieleden van de bewoners hier benaderden Zeeuwse Gronden zelf. Ja, ik denk omdat we inmiddels toch wel redelijk naam beginnen te krijgen, ook in andere provincies. Dus, wij zijn onder andere verbonden aan de familievereniging Ypsilon. Daar kennen we heel veel familieleden van, in Zuid-Holland ook. Dus we zijn inmiddels niet meer alleen in Zeeland bekend, maar ook wel in andere regio's. Waar ze juist ook zien van, zo goed gaat dat daar in Zeeland, dat beschermd wonen. Dat moet hier toch ook kunnen. En dan zoeken ze ons op en dan hopen ze dat wij hier ook iets kunnen beginnen. Waar bent u het meest trots op als u zo om u heen kijkt? Nou, dat het ons gelukt is om de waarden die wij hebben als Zeeuwse Gronden over te brengen naar Zuid-Holland. En ja, dat de mensen hier tevreden zijn met de zorg die ze krijgen, maar ook vooral met de eigen woning die ze hebben. Dat ze hier gewoon gelukkig kunnen zijn. Dat vind ik, ja, daar ben ik wel het meest trots op. Dirksland is dus de eerste locatie van Zeeuwse Gronden buiten Zeeland. Spijkenisse en Rotterdam volgen volgend jaar. Bewolking en her en der een gemeen hagelbuitje. Dat was het weerbeeld vandaag bij maximaal 6 graden aan de kust. Komende uren wordt het droog en daalt de temperatuur vannacht in het oosten van de provincie naar het vriespunt. Daarom is er wederom een waarschuwing voor gladheid morgenochtend. Morgen vallen we in een herhaling van vandaag met hagel en onweer. En daardoor ook overdag nog kans op gladheid bij maximaal 8 graden. En tot zover deze Zeeland voor vandaag. Al het laatste nieuws is natuurlijk ook nog terug te vinden bij ons online. En dat is in de app of via omroepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond.